Noorderwien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Dit is Noorderwien. Goeie, allegeer. En welkom bij Noorderwien. Het is Wensje en dan zit ik weer met één artiest onder de tafel. In dit geval de tafel van het Omroep Friesland Café. We hadden er een camera op, dus ik zit nog bij Vromsje op youtube.com/Noorderwien. En Joert de man die al heel lang in de muziek zit. Rockabilly, Psychobilly, neem het maar op. Welke muziek die mooi vindt. In ieder geval had hij nog steeds een kuif. En ik had door Ronnie Pietersma. Goedemorgen. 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 Ja, dat is wel morgen, hè? Ja. Ja. Hoe is het? Ja, goed. Ja. Get beter dan dat wie. Want ik heb wat struppelingetjes. Gewoon mooi de omzetbelasting is. Maar het gaat de goede kant op. En hoe is het met jezelf? Met mezelf, ja, mijn gezondheid. Mijn buikie. Vroeger werd het een buikie en nu is het een buik. Ja, die moet er ook aan. Want dat ken je net. Best je op trainen of zo wat hingen? Nee, nog net. Maar ik wil het wel. Ik moet even een stok achter de deur houden en dan gaan we ervoor. Maar hoe maakt die omschreeuwen? Rockabilly muzikant? Psychobilly? Wat is het eigenlijk? Rock'n'roll? Ja, toen ik met de bandjes begon, toen was het een combinatie van rockabilly, psychobilly, teddyboy, liefst beetje country, maar dan country aanverwant rockabilly. En ja, dat is wat ik altijd deed. En dan ging ik terug naar de basic. Contrabasje, sologitaar, slaggitaar, zang, dubbelzang, gangdrums er mee bij. En ja, dat is ook fantastisch. Gewoon fantastisch. Maar ik hou van allerlei dingen. En nu ben ik aan het denken van misschien maak ik met blazerswerkie. Want dat vind ik wel te gek. En dan werd me hier naar die rhythm and blues daar uit de 40 jaren, 50 jaren. Dat zou ik graag willen. En nou, er zit zoveel ideeën in een holle. Dus ik probeer ermee bezig te wezen. Ben je constant met muziek bezig? Ja, ik ben constant met de muziek bezig. Ja. Het regelen of het screwen in holle van nummers? Schreeuwen van nummers. Dingen uitwerken. Luisteren naar de oldschool gasten. Ik de moderne gasten. Die dezelfde muziek mooi zien. Als je die in 40 en 50. Want moderne jongens en meisjes. Die hebben soms krijgen ideeën. Die doen daar iets moderne dingen in. En dat maakt die muziek wel weer naai. En dat is prachtig. Ja, want de soes wel eens 6 keer als stelling. Staat het net te volle stil, hè? Die hele wereld van de rockabilly en de rock'n'roll. Maar dat valt wel wat tap dus. Ze hebben het over hebben. Hier in Nederland is de scene eigenlijk net zo groot. Maar zodra je naar de grens toe komen, staan er 10.000 mensen op een festival. En hier in Nederland krijgen we dat net voor elkaar. Een niche. Ja, het is heel apart. Ja. Het is zo jammer, want het is zo volle. Ja, mag ik het nou even zeggen? Want het is rockabilly, het is heel wild, het is rhythm and blues, het is western swing, en vooral de bluegrass, die neemt een hele grote naaie vlucht. En dat zie je aan Tim Knol samen met de Bluegrass Boogeyman. Maar er zijn zoveel naaie mensen die dat doen. En dat is, ik vind het echt te gek. En jonge mensen. Ja, dat is ook. Maar naaie mensen bedoel ik jonge mensen? Ja, jonge mensen. Die pakken alles op. Ik vind het zo super. En dat doe ik in mijn eigen radioprogramma. Geef ik er aandacht aan. En ik je bent hier in Friesland. En dan denk ik van, nou, dat is wel mooi om te draaien. En er aandacht aan te gaan.
We praten aan verder, we draaien muziek. Een aantal platen van die eigen kar. Maar ik begin even met een opname die ik vond op YouTube. Een opname van een optreden van hem van You Bangy 4. Van Jeren Verlien in Amsterdam. In Amsterdam. Ik liet hem even jaren, maar eraan en op waarom komen. Ja, best. Bijna zo te krijgen. We gaan met de volgende formatie terug in de tijd. Zijn er nog liefhebbers van echte rock'n'roll? Ja, dat dacht ik al. Ik heb ze ongeveer 9 maanden geleden ontmoet in Leeuwarden. Ja, daar kwam ik ze dus tegen in een discotheek. En toen dacht ik, die moet ik hebben, want daarvan ga je helemaal uit je bol. Nou, het is up to jullie, zal ik maar even zeggen. Een beetje Engels, een beetje Nederlands. Want hier is You Bangy 4! Well, my brand new car stands shining on the park. Here's a motor humming, waiting for a ride. We go in hot rod. You Bangy 4, een live-opname van de collega's kikker eigenlijk bij zitten van de regionale omroep der, AT5. Een van de leden, dus Ronnie Pietersma, die is het bij mij te gast in dit 1 op 1 peteer. Deze opname. We gaan eens voor de lights in, Ronnie. Ja, wie praat de derde? Welke tijd had het? Ik denk 96, zoiets. 94. Ja, ja, hier in 90 jaar. En Lisa die ontmoette ons bij de bruiloft van Koos van 058 van Rocket. Want die heeft een inhuurd. En wie speelde Rick? En dat die klik. En dat was fantastisch. En dan kreeg ik de uitnodiging van Lisa om... we gewoon een totale opname, heel lang, door het. En wie een Chris-show en een Ordinary show. En we waren de enige amateuren daar. Maar het was fantastisch. Het was echt fantastisch. Waar is Lisa? Lisa, Die presenteert het, Jere? ja, die presenteert. Ze heeft ook een radioprogramma. En dat we in bed met Lisa. Lisa was eigenlijk meer een nachtclubdanseres met een clubje. Dat deed ze ook. En ze had die gewoon mooi verkoten in een bier. Want die hielden in bed mooi. Dus dat is een beetje struggeling geweest. En, maar Lisa weer fantastisch. Wat een te gek voor ons. Maar goed, die zei het. Ik weet nog dat het verhaal klopt. Dat ze in Ljouwert weer. Ze treft je hem. Ja, dan weer op de bruiloft van Koos. En daar weer zij aan het dongen. En wie weer eraan spelen. En op een gegeven moment kwamen we mooi elkaar op het podium. Dus dat was hier fantastisch. En eigenlijk is het gewoon heel smerig, maar dat is weer fantastisch. Smerig? Ja, nou, seksueel. Ja, wie rock'n'roll. Ja, die echt rock'n'roll. Ja, fantastisch weer het. Geweldig. Oh, dat zit goed in mijn Holland ook gegrift. Dan heeft ze naam al even. Koos. Ja, Koos, ja. Ja, leeft het meer? Nee, ik leef niet meer. Ik heb op zijn bruiloft gespeeld en op zijn grafenis. Had hij zo zien lippen maken? Het laatste jaar ging het echt heel min mee. Ja, wie verschrikkelijk. Wie echt verschrikkelijk. Hier deed ik maar 1 pak. Dat hij on hier. En met alle respect. Nooit skin. Hij stonk. En, maar dit is betreuren dat het Bart is. Wel een klassiek rock'n'roll verhaal. Hè? Van een jongen die in de goeie tijd Rocket hier. Ja, precies. Een van de places to be, denk ik wel in heel Nederland. Dus die topzien van de clubs. Ja, een van de grutten. Ja, klopt het. Samenbloed, van mijn gevoel, tenminste zeg ik hem de laatste jaren, hing je in de herinnering over die club. Ja. Is het daar misging?
Ja, ik denk het wel, maar ik denk dat er nog oren dingen aan de hand wieren en dat hier meer mooi. Ja, dat kan beter niet zeggen. Dat gaat niet om. Wat me intrigeert, hoe gist u daarmee om? Er zijn aantal mensen in de muziekwereld die zo goed koest. Ja. Spelers op bruiloft, uiteindelijk ook nog op zijn begrafenis. Ja, dat doet ze hier. Kist daarmee omgaan? Ja, daar kan ik wel mee omgaan. Want hij is naar de enige die op een gegeven moment hing in bleun. Om welke reden, ja, dat doet er even net daar. Maar dan is het voor die eigen toch wel gebeuren. Ja, en er binnen eigenlijk de volle binnen er van. En ja, de enige wat ik dan denk, of dat viel ik dan even van, het kan zo barren. En er kan iedereen wil komen. Er roept maar wat er gebeurt, dan, dat de Holland bestreden is, of de kist ook zo omvallen. En dat, nou, ik ben al te volle kwijtraakt, zeg maar. Kist er wat een plak, jongen, ja? Bij sommige mensen wel en bij sommigen net. Dat zit gewoon in mijn holen. Ja. En dat bloot het. Vreun, goeie vreun. Ja, goeie vrienden. Ja. Want de bassist waar ik hier in de stad wel mooi speelde. Nou, die is helaas vorig jaar over. Nou, ja, die mis ik gewoon elke dag. Waar je er? Die wie Arie Bouwen. Ja, en die mis ik gewoon elke dag. Ja. Maar ja, we kunnen er niks aan verhoren, dus we moeten terug. We moeten terug. Ja. Ja, klinkt de hut. Ja, maar ze is levend, toch? Ja, zij is leven. Ja, Zeker. ja. Zeker. Om het even om te draaien, we gaan er nou terug, maar waar is het ooit begonnen met Ronnie? Waar bist u opgegroeid? Ik ben opgegroeid in Frencher. Er is vroeger in de korenbeurs, hier is de jam sessie. Nou, dat weet ik natuurlijk als 14, toen 14 wie, 15 wie. Ben ik er altijd wel geweest en toen ontmoette ik Klaas Ploeg. Jonge gitarist uit Frencher. En we waren al een beetje, ja, alle twee weer een beetje versluit aan Shaky Sam. En daar weer is een voorbeeld, maar ik ben al in de rockabilly. Maar we begonnen te spelen met z'n tweeën. En we deden Shaky Sam. En ja, en die zit nog altijd wel heeg bij me. Wat hast u hem ooit bewust mee maken, Shaky Sam? Nee, nooit. Nee. Helaas net. Nee. Uit de overlevering. Ja. Ik had eens een verhaal, uit de Friese muziekvraat. Ja, wat helaas precies. net goed eindig is, hè? Nee, precies. Maar dat die blues. Ja, die blues. En mijn eerste bandje in Frencher, wie ook een bluesbandje. Maar dat kwam meer omdat ik geen mensen kon vinden die rockabilly speelden in Frencher. En ja, misschien één, Peter Stokkerman, die wist precies waar ik het over hier. Maar nee, echt een bandje voor meer derde, dat lukte net. Nee. Wie er tussen pro de muziek? Stiet de radio aan? De Nou, platen draait? Ja, platen draait. Vooral volle Nederlandse volksmuziek. Zoals Johnny Jordaan en William Betty, Tante Leen. Maar ik, Roy Orbison, Everly Brothers, Marjorie Robbins. Dus... Wie heet de men bij de muziekliefhebber? Ja, dat ben ze alle twee wel. Ja, dat ben ze zeker. Ja. Mijn ooit hier een geheime zender. En hij leende wel eens 78 toeren platen. En ik denk dat het de eerste keer weer dat ik echt een contrabas jaren in, en dat we Tennessee Uniform met I Ain't Gonna Let It Happen. En dat is zo in mijn holle gegrift ik. En dat is nou, voor mijn jongen weer het al. Maar toen nog een wie, toen ja, Elvis, nou, zo'n 70.
Ja, en dat is... dat weer de klap van de molen. Dat weer echt de klap van de molen. Daar ben je heen dus. Ja, daar ben ik heen en Elvis wie alles van me. Maar ja, dan ga je iets zieken. Van, als Elvis er is, dan zijn er meerdere mensen die misschien in hetzelfde stijl zien. En het is alleen maar groter en groter en groter worden. En mijn hoofd zei van, als dat zo mooi vindt, dan was het even naar Radio 3 luisteren op Fred de Jong. Dat is rock'n'roll methode. Met Felix Meurders. En ja, had je nee, in ieder geval. Nou, toen werd het helemaal het einde zoek. Daar is het van voor de rock'n'roll? Ja, voor de rock'n'roll, voor de rockabilly, voor de Teddy Boys. Rhythm and Blues. Maar dat werd er alle jaren in draaid. En dat wie echt de klap van de molen. Ja. We beginnen met muziek draaien, want ik ga daar even vragen. Het is een horrorvraag om een PR-nummers uit te zieken. Dat is voor een muziekliefhebber altijd behoorlijk pittig. Mm-hmm. Ik wil Ray Collins draaien. Ja, dat is helemaal te gek natuurlijk met allemaal dit weer. Want dat is barefooten. Of barefoot. Ray Collins is een orkest uit Duitsland. En ze spelen swing. Ze spelen rockabilly. Ze spelen boogie. En ze spelen, nou ja, dit nummer, in de simmer is dit een van de mooiste nummers om te draaien. Het is vrolijk. Het is gewoon rock'n'roll. En het is prachtig. 1, 2, 3. Well, I've seen queens in fur coats strutting up and down that strip. And I've seen ladies wearing shoes from Paris who thought they were... Ray Collins, heerlijke. Ja, ik neem het Simmerse muziek. Ik kies natuurlijk ook altijd 's winters draaien. Het is in ieder geval de kaart van Ronnie Pietersma. Ja. Muzikant in hart en nieren. Hij is er al heel lang mee de waande. En dit is in ieder geval komt dit zien platenbak wij. Ja, wat was het een radioprogramma? Hè? Dat budget, dus elke week... Elke week 2 uurtjes. Rootsmuziek. En dus de oldschool gasten. En de nieuwe mensen die de rootsmuziek spelen. Dus dat is wel, ja, vind ik belangrijk. Zit er nou is de uitzending bestaat even 1 uur doe ik dat. En het tweede uur is specifiek Sun Records. Omdat, naar mijn mening, nog 1,5 jaar, dan bestaat de studio 75 jaar. En je kunt er nog steeds opnemen. En grote jongens zoals U2 hebben erop genomen. Dale Watson. Ja, noem ze maar op. Maar ook de jonge mensen die gaan daar naartoe om op te nemen. En dat is echt prachtig. Hij stond vers plak, wist je wat dit opneemt? Vroeger weer de Walter Tramp. Maar ja. En nee. Nee, er is net echt een vast plek. En soms is het... weet ik dat er oldschool studio's binnen. Net in Nederland. Maar ik krijg over de grens in België en in Duitsland. En daar ben toch wel de plaatsen om op te nemen. Wat hier Walter Tramp voor dat? Ja, alles analoog natuurlijk. Of tenminste voor het grootste pad, denk ik, of niet? Ja, analoog, ja. Nou, nee, Walter was een te gekke man. En ik zou heel graag nog willen proberen en de muzikanten op te roepen om nog een Walter Tramp festival te organiseren. Een Walter Tramp festival? Ja. Waarom dat? Omdat die man erg belangrijk geweest is voor het begin van de Friese scene. Ik bedoel, de Friese bries. Hij weer de man. Hij weer de centrale factor daarin? Ja, maar het eerste gedeelte, bijna alle opnames komen bij hem vandaan. En ja, dat vertelde hij zelf dan altijd iets van, nou, ik ben niet echt een mixer, ik ben een techneut. Maar hij hoorde wel wanneer de toontjes vals waren of niet, synchroon waren met elkaar. En ik moest altijd lachen om Walter. Walter, prachtige man. Goed gevoel bij dus. Ja, altijd. Ja, altijd.
met een festival komen. Onthoord. Ja, vind je wel. Ja, genoteerd. Ja, Dat is goed. right. Heitemem speel je levenslied, Nederlandstalig. Mark Roy Albers komt wel eens bij Del. Ja, Doe best in Frans hier ondergang. Shaky Sam, blues. ja, blues. En dan op een gegeven moment is toch die rock'n'roll, rockabilly, psychobilly kant uit. What happened? What happened? Een vriend van mij uit de Franse die zei van... die is toch mooi naar Vera daar. Maar wie De is zaal Vera in Greens neem ik in aan. Greens. En dan gaan we eerst even naar Lauwert, want er zijn mensen die willen er ook heen en dan rieden we morgen elkaar erheen. Want toen wennen ze toch in Frans. Toen ben ik nog een Fransje. En dan heb je Leo van der Rol en Stani. En toen ik daar kwam, jukebox in een huis, contrabas in een huis. Beetje vreemd. Ja, dat was voor mij even een Ja, hele bro, openbaring. een beetje onwennig haast van wat is dit hier? Ja, ze speelden eerst in de Swamp Rats. En dat kist. En Leo die komt dan uit Murder Inc. Maar zo ontstond er iets. Eerst naar Vera daar. En wat zie je? We gingen weer heen. Wat wie dat ik weer? De First Stones. De First Stones speelden in Vera. En het weet te gek. Ja, dat is dan even buiten mijn verhaal dan, maar dat is meer 60s psychedelic, hè. Prachtig. In navolging van ja, een beetje Ramones zat er nog in, maar vooral de Sonics. En ja, Sonics zijn ook wel heel bij mij. Waarom? Omdat ik vind dat de Sonics in de jaren 60, toen ze opkwamen, ze waren nou veel verder dan de beatmuziek. Veel verder dan weet ik wat. Hun muziek werd pas groot voor het algemeen publiek pas in de jaren 70 en 80. Maar zij waren gewoon Safir. Ja. Ja. Maar er is de Vera. Ja. Leo die kwam bij mij en die zei van, ik wil altijd nog graag een rockabilly bandje beginnen. Ik zei, ik, maar ik ben geen Franser. Hij zei van, dan gaan we even zieken dat er nog horenmeesters binnen. Die mooi willen spelen. Leo de Blauw, Traai Gurbus. Die kwamen bij en Bert Kelly die hier toen in de... Nou, weet ik meer hoe die band heet. Dotternet. Dus we kwamen bij elkaar en praten. We hebben eerst nog geprobeerd met Magiel Groot. Leeft helaas ook niet meer. Maar toen Bert erbij kwam, toen ging het los. En dan wie 90. En vanaf het eerste moment ging het aan spier. 120 optredens per jaar. Maar wat wie die eerste instrument? Met de gitaar. Ja. Slaggitaar. Geen blokfluit voor squallen? Nee, ik ben autodidact, denk ik. Ik heb niks geleerd. Zang ik net. Gewoon alles zelf leerd. Toen weer er in het begin zeker nog in YouTube dus dingen Ocean kist. Nee. Hoe die is dat dan? Nee, dat weet ik net. Dus het wie... maar zet dan een plaat op en dan maar analyseren wat er gebeurt. Ja. Ja, dat weet meer. En eigen nummers schreeuwen. Want was dan net draaidest van bij Lisa, dat is een eigen nummer. En die is wereldwijd. Is op onze eigen cd kom en op single is uitkom, maar is op een verzamelaar in Japan uitkom en een verzamelaar in Amerika en in Engeland. Dus ja, daar ben ik heel erg trots op. Kan ik me voorstellen. Ja. Die eerste gitaar. Mijn eerste gitaar? Ja. Had je gekregen? Had je gekocht? Mijn eerste gitaar, nou, dat was een rammelkast en dat was de oude gitaar van mijn mem.
En, maar toen kon ik helemaal net spelen. Ik wist helemaal van... Een elektrische gitaar? Nee, die weer een akoestische, maar dat weer een rammelkast. Toen kreeg ik een elektrische gitaar. Nou, daar kon ik net... Daar kost niks mee. nee, dat wie wel aan het rammen, maar nee. Maar ik wist ik nog net wat akkoorden weer helemaal niet. Ik wist niet. En dat kwam pas toen ik met Klaas begon te spelen. En daarna met de Bengies. Ze geven me de ruimte om me bezig te wezen om dat onder de knie te krijgen. Ja, maar dan moest je het echt nog leren. Ik moest het echt nog leren. Ja. Waar wie Klaas trouwens? Klaas van de Ploeg, uit Frencher. De Jackie Sam afdeling. Ja, op de Jackie Sam afdeling. Ja. Ja, en daar moest ik... Daar was ik... Ja. Wanneer had je die eerste gitaar gekocht, wist echt toch, dit is het. Dit is wat in het begin natuurlijk, als die rammelende gitaar van mij, en vervolgens is natuurlijk ook een afwacht wat wist zien hoorrenst, neem ik aan. Ja, nou, maar er komt zo'n moment in elke muzikantencarrière, dus denkt, ja, nou ga ik hem. Nou ga ik hem. Ja, precies. Nou, dit is het. Mijn allereerste gitaar, die ik kocht van Leo van der Rolders. Want die hing het daar aan de morgen en ik zei, die wil ik wel van de Kepie. Wie een Fender akoestisch. En dan hing het nog altijd bij mij aan de morgen. Maar dan kan ik net meer op spelen, want dan knapt die. Maar die hing het saf volle tiert mij morgen. De hele Jubengi-periode, die draait, dat is 12 jaar. En het begin van de Farmer Boys, ik. Totdat ik het echt niet meer op spelen kon. En toen heb ik een Maarten gekocht. Vertel. Over de Maarten. Ja, dit is een Dreadnought 18. En die kwam uit in 1951. Was de eerste. En een beetje het uitzieken geweest van, nou, wie speelt het er dan al hier op? En toen ben ik naar de Fellowship of Acoustics toe gaan. Maar de eigenaar die had me nog een andere akoestische gitaar in de hand. En ik dacht, oh, dit is heel vervelend. Dit is gewoon heel vervelend. Maar ik wou die eruit nog hebben, die Maarten. En die heb ik nog altijd. En dan ben ik... Als ik die daar spelen, die hoeft me amper aan te raken. Het is fantastisch. Het is fantastisch. Het speelt alsof het vanzelf gaat. Ja, het is makkelijk. Is dat het ultieme muzikantengevoel? Dat je amper terug had dat je een instrument in de handen had? Ja. Het gaat vanzelf. Ja, ik bekijk het een beetje als... dat had ik met die Fender eigenlijk ook wel... Dat een krijgelijke dat je op een haal liet zitten. Gewoon de handjes erop en gaan met die banaan. Ja. Het verhaal van Ronnie Pietersma. We draaien een nummer. Een live-opname van Noorderwind trouwens. Van The Three Farmers Boys. Alweer van een tijdje verleden. 2014. Maar dat is mooi aan het archief. En zeker dat het online staan. Je kunt altijd weer even draaien. En we gaan daar straks ook praten. Want ik mij wel zeggen, 2 bands. Die spelen wel een haatrol in die muzikantenleven. You Banky 4 en The Three Farmers Boys. Maar ik zie dat de belangrijkste bands voor die binnen? Ja, zeker. Ja. Zeker. Dat is het. Now the old hound dog came snooping around my door. Yeah, the old hound dog came snooping around my door. He got drunk and sneaky Pete till he ain't can't walk no more. Yeah, the big fat rabbit got drunk on Sneaky Pete. Yeah, the big fat rabbit got drunk on Sneaky Pete. Well, I'm telling you, man, that stuff just can't be beat.
chicken sneeze. There was a big fat rooster, he got drunk on Steve P. I want a big fat woman and a bug of Steve. Een opname van Alwin Tietjeflink. Dat was de 14 de Three Farmers Boys. Sierik Andela trouwens met het gitaarwerken in dit geval. De solo. Maar natuurlijk ook met Ronnie Pietersma. Dat is Alwin Tietjeflink, hè? Dit is een Tietjeflink, ja. Ja. Ja, precies. Niet alleen nog, er zijn twee bands die een hele dikke rare linie terug in leven, die muzikantenleven vormen. Dat is de U-Banky 4. Ja. Waarom stoppen dat trouwens? Wie het gewoon clear? Ja, ik denk dat het clear weer. Na 12 hier. Wie gewoon op. De laatste show die we dienen, wie mooi de Big Band. En dat was fantastisch. Big Band Leeuwarden. Big Band Leeuwarden, zondagmiddag, Zaalschaap. 900 man erin. Was echt te gek. Dus je brengt hier altijd een vaste samenstelling, West? Nee. Nee. Die wisseling. wordt voorin, hè? Ja, eerst wie het zei dat Leo de Blauw, solo-gitarist wie en Leo van der Rol, contrabassist. Leo van der Rol die kreeg wat aan de regen en die werd solo-gitarist en Leo de Blauw werd contrabassist. Op een gegeven moment verhuisde Leo de Blauw naar Boston. Toen kwam Ronald Derksen uit Grijns erbij op de contrabas. Leo van der Rol die gaf aan dat het niet meer koer. Toen kwam Jan de Boer erbij. En wat grappig natuurlijk, Jan de Boer die is nooit die met Lost Hand begonnen. En die speelt het nog mooi in de Wester Swing Band samen met Dotteretta. En Ronald, daar speel ik nog wel eens even mooi. En eigenlijk met de Farmer Boys wie dat ik een beetje zo. Gewoon zo'n hier vaste formatie. En dan kan ik erachter van waarom halen achter kanon die bassisten er altijd mee op. Heb je er een soort bassistenziekte of zo? Nee, maar achteraf. Dan kan ik erachter dat het eigenlijk bij de gitarist van kwam. Want is die achter me op het podium, zie je altijd van net een volle sleppen. En dat is bij de bassisten in het verkeerde keld. Ja. Dus dat weer een vlucht aan bassisten. Maar er werd dus blijkbaar geen communicatie, dat is dat op tijd. Nee, wat dat. Zegt en op tijd wat er door kost. Dus. Ja, maar ze vertelden nog nooit iets. Dat is heel apart. En we hadden toen Roel bij kwam. Roel uit Burgum. En die zei het wel, Jimmy. En hij zei, ik wil met die gast op het podium staan. En toen verhoorde het heel alweer. Maar ik ben er samen moe van. Die strubbelingen tussen mensen op het podium, ik ken daar net in. Is het te volle oude hoer, vind je? Nou ja, die eerste is gewoon nooit daadwerkelijk van de eerste. Het is er altijd achteraf en altijd om die rug heen. Ja. Nou, daar hoor ik het van. Ja. Gewoon, je bent mooi aan elkaar op het podium, je repeteert mooi aan elkaar, hebben het roer en als het net buiten dan ben ik het, ik leer mooi. Maar is het typisch muzikant? Nee. Het is een wereld, ik geloof toen er al wel is. Ja. Het geroddel en het vooral niks is en zo beginnen. Nou, vooral niks is het, dat kan ik net zien. Bent je redelijk recht van die raad? Dan? Ja, absoluut. Wordt zijn raad dan? Ja, als ik terug heb wat er aan de hand is, dan krijg ik gelijk die. Komt u maar. Ja. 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 Ja, hou maar op. Ja, maar ik ben het queer, ik ben het woest. Ik wilde gewoon horen. En als het dan net op een redelijke manier kan, dan... Ben je altijd de baas West van die beide bands? Nee, of is ik het gewoon een onderdeel van? Ik ben een onderdeel van.
Wat voor type bist u? Is het iemand die hem ja, net mondig genoeg is om daar bijvoorbeeld een leiding in te nemen of net? Ja, maar dat ook net. Dat was dus net. Nee, we zijn mooi welke horen. En ik ben frontzanger. Maar goed, soms maar iemand had die de beslissingen neemt, want oors en buurt hing je in soms. Nou, hè? ik regelde wel alle optredens en zo. Maar ik ben net zo dat ik zeg van ik bepaal wat. Want dat is net belangrijk. We zijn mooi ook horen. Ja. De Three Farmers Boys. Ja. Hoe is dat begonnen? Hoe dat begonnen is? Na de Bengies. Toen heb ik eerst nog even. Toen stopte de kloppen, ik trouwens. Want daar ben ik nog eigenaar van. Dan is er weer rest. En toen weer een jongen uit Leiden en in uit wat is het weer? Nou, zijn we Amsterdam. En die woorden een trio beginnen. En dat heb ik gedaan. Gewoon 1,5 jaar. Maar dat boterde net tussen de bassist en de gitarist. Gewoon elke keer hetzelfde verhaal. Dus toen kreeg ik een keer een aanvraag om weer eens te spelen. Nou, dan weer nog in de Ierse pub op het Gouverneursplein toen. En ik denk, nou dan mag ik Sierik even vragen dat hij mooi wil. En Peter Bosma. En zij is de Van mijn Boys aan het zingen. Een beetje toevallig dus eigenlijk. Ja, toevallig. En de namen, ja, die leeft ik al niet meer. Wie ook alweer de organisator van OEVAR. Sjoerd. Couperus. Ja. Nou, en die had een naam betocht. Ja, dat is grappig. Trein boeren. Ja, dat komt er wel. Ja, maar dat werd ook wel klaar in die contraien daar rond de Randstad. Want dat wie altijd aan de kamer met de Bengies of weet ik wat wie het al. Nou, hij is de boer en ik weer. En nou weer gewoon kleren, want zo heet nu dan ik. Ja, dat is wel grappig. We gaan muziek draaien. Ik deze heb toe ondroegen. De 12th Street Rag, Amy Griffin. Ja, dit is van Bob Flix. Ik weet niet, dat is de eerste Bob Flix. De Bob Flix zit op de YouTube. Daar kun je lid van worden. En de Bob Flix behapstukt eigenlijk alle Nijmeesken die de roesmuziek spelen. En het is van rockabilly tot country, tot bluegrass, tot swing, tot rhythm and blues. Alles wordt er, en het zijn allemaal moderne meesken, ook de oren komen er wel in. Of tenminste, van mijn leeftijd dan. Maar nee, de Bob Flix is fantastisch. En dat meesken, het heeft voor de Shen. Check YouTube. Word er lid van. Of nou, je hoort er net lid van te worden. Maar je kan, het is geweldig. Want je hier jonge meesken door dingen spelen. Maar zij, Amy, die heb ik bewust gekozen om het. Ze zong het net. Ze speelt alleen maar gitaar. Solo gitaar. En het is fantastisch. Ja, dat ging echt wel. Amy Griffin, 12th Street Rag. Je wist wel heel blij van, hè? Ja, daar ben ik heel erg vrolijk van. Dat vind ik. Tuurlijk, ze covert een nummer wat uit de jaren 30 vandaan komt. Maar als ik haar hoor spelen, dan denk ik, oh, wat is dit te gek. En ik weet dat we in Nederland wel dit soort type muzikanten nog hebben. Alleen, de ene woont in Limburg, de andere woont daar.
Het liedse wereldje dus. Het is een heel iets wereldje. En we kennen elkaar alle jaren. Maar om bij elkaar te komen, ja, dat is soms moeilijk. Waarom stopt het met de Three Farmers Boys? Dat heb ik in mijn eigen nu te staan. Ik kreeg een probleem met de omzetbelasting. En daar heb ik gewoon behoorlijk nekt. En de gitarist die we er toen bij hadden, die maakte dat hij wegkwam. En de bassist, die is er nog altijd. Alleen, ja, dat komt nog niet van de grond. Nee. Maar dan kun je ruzie met de belastingdienst? Ja. Ai. Ja. Ja. Hoe je dat aan? Hoe het daarom Hoe speelt het nog? Nee, dat is al klaar. Nee, Sammy... nou, ik ben aangeklaagd eigenlijk voor verkeerd invullen van de omzetbelasting. Dus ik heb hier over de brug, ik heb 4 maanden zitten. Ja. Chill. Maar het was zomertijd en ik kwam daar binnen en de zelfmelder natuurlijk en de dame aan de balie die zei, wat doe je hier? Je moest op het podium staan. Ja. En eigenlijk iedereen die er werkte, tot aan de directeur toe, die snapte er helemaal niks van wat ik dat deed. Die hadden ook alle papieren al inkeken en dan begrepen ze het nog niet. Maar snap je het zelf? Nee. Hindert niet. Het is zo zoals het is. Ja. Maar ik had hoop dat ik al eerder een bericht had gekregen. En ze heb ik gewoon 7 jaar laten aanmodderen. Maar goed, je bent dus bestraft van fraude. Ja. Ja. Ja, sorry. Nee. Maar daar had er dus jouw maand voor zitten. Ik bedoel, klaar, punt. Ja. En het was midden in de zomer. En, maar hoe je dat om jouw maand in de gevangenis te zitten? Nou, binnen 2 weken was ik daar al aan het spelen. En, maar cel, opsluiten? Nee, ik had er helemaal geen last van. Helemaal niks. En de directeur die regelde voor me dat ik niet met de inmates aan het werk ging. Dus de tunsies buitenom zonder bewaking om me heen. Want ze vertrouwden me allemaal. Want ze snapten nog telkens niet wat ik dat deed. De binnenpaar bewakers die staan ook bij mij op Facebook. Want die vinden het super interessant. De muziek. En ik heb een bewaker geholpen. Want die ging op vakantie naar Seattle. En dan wou hij wat inzicht hebben. Ik zei, als er heen gaat, moest naar Sub Pop toe gaan. Dat moest checken. Want daar is Nirvana ook begonnen bij de Sub Pop. En, hoe weer dat? Ik ken die een heel aardige vent en onikant rock'n'roll. Dus die wie ik wel rock'n'roll ja, natuurlijk. Nee, maar hem met wat ze aan door de bocht willen. Ja. Maar dan hoor ik een aardige fan gewoon. Het zit er niet tussen de zware crimineel niet. Want je zit geen klootjesvolk, hè? Nee, je zit geen klootjesvolk. Maar ik kom met die zware jongens erg goed overweg. Want ze vonden mij een aparten. Nou, dat is alleen maar positief. Dat ze mij een aparten vinden. Maar het nooit een slapeloze nacht nog? Helemaal niks. Helemaal niks. Echt tussen de tuig. Ja, maar echt, ik heb nergens last van gehad. Nee, dat heb je wel een klap gegeven. Maar nee. Ik kon met iedereen lezen en schrijven. In welke hoedanigheid die mensen daar op me zaten. Ik kon met iedereen lezen en schrijven. Maar het lijkt me wel heftig. Heel heftig. Nee, ik vond het ook gezellig. Dat klinkt heel raar, maar ik vond het echt... Ik heb hele... Nou ja, de contact na de tijd eerder natuurlijk niet meer. Maar... Daarbinnen... Gewoon echt fantastisch. Hele goede contacten met iedereen en alles. Dus dat... Wat is het mentaal met die dingen? Mentaal... dat ik daar naar gekeken heb hoe die mensen daarbinnen. En ik heb sommige vrouwen heb ik ook aangehoord en echt, ik kreeg de tranen van in de ogen. En dat heeft vooral met Surinaamse en Antilliaanse jongens. Nou, daar kreeg ik echt de
tranen van in de ogen. Nou, In welk opzicht? Nou, dat ja. Dat op het moment dat ze hier in Nederland binnen... Er is maar één belangrijk, dat is oma natuurlijk, moeder is niet, maar om hun weg te vinden. Om hun weg te vinden hier binnen Nederland. Dat zijn generaal jongens die gewoon versopen binnen hier in de cultuur, of niet? Ja, ik denk het wel. Ja. En wat ze dan ook gedaan hebben. Maar echt, de bek viel mee open. En de tranen die liepen bij mij over de wangen nadat ik die verhalen hoorde. Echt verschrikkelijk. Gewoon treurig. Hoe had hij een leven oppakt, Danij? Daarna, nou, in het begin werd het natuurlijk heel moeilijk. Want dan moest je alles weer opbouwen. Nou ja, en ik kan me voorstellen dat het van die eigenwaarde net positief uitpakt. Want er is toch een rechter die zei, meneer Pietersma, A, schuldig, B, betreur je voort van jouw maand. Ja, nou, daar heb ik geen last van. Nee, hè? Nee, helemaal niet. Toen wel, toen het begon. Dat bedoel ik. Nou, want de aanloop daar naartoe, nou, dat doet heel veel met je. Omdat je niet meer weet waar je moet. Maar daarna, dan is het, kop, weer schoon en ga met die banaan. Alles weer op poten zetten. En dat neemt wel even wat tijd. Maar maar om jou, een familie, vrienden, ja, kennissen? Nee, geen last van had. Nee. Nee, en gewoon altijd open en duidelijk geweest over wat er gebeurd is. Maar de mensen meer net dat ze hun de reg naar die takken. Nee, niet één. Nee. Dus dat is eigenlijk alleen maar positief. Vooral omdat ik daar heel erg open over sprak. Voor de tijd, voordat ik erin ging. En toen ik eruit kwam ook. Altijd eerlijk wezen en vertellen. Ja, dat kies me daar aan. Nee, rock'n'roll dus. Ja, dat is wel rock'n'roll, maar ik praat er wel gewoon over. Ja, en nou, eigenlijk in de uitzending praat ik er ook over. Ja. Nee, ik waardeer Jip en Hiet, absoluut. En het scheelt nogal, denk ik, dat is voor inbraak of moord is, of dat is voor fraude is. En ik wil fraude net relativeren. Mm-hmm. Maar dat is weer wat anders dan als een... ik ben 20 jaar inbreker geweest. Dat vind ik een overhaal, bij wijze van spreken. Ik ben geen inbreker mis. Nee. Maar zulke mensen ontmoeten hebben daar en dan hun leefomstandigheden aan te horen, hoor je toch dingen dat je denkt van ja, ik kan me er iets bij voorstellen dat je doet. Ja. Ja, dat je op de verkeerde kant komt te staan. Ja. En dat snap ik. Hoe zit het met die? Ik bedoel, best zoen? Ja? Ja, dat ben ik. Ik weet dat het mentaal iets moeilijk gewoon haast. Ja, maar dat kwam hierdoor. Toch wel? Ja, tuurlijk, want dat is een lang pad voordat je weer rein binnen met jezelf. En dat is heel belangrijk en daar heb ik wel veel steun bij gehad bij de sociaal werkers. Heel veel steun aan had, die hebben ook heel veel met me uitgezocht en nog steeds eigenlijk. Moest die hele leven eigenlijk weer opnieuw opbouwen? Wie is alles kwijt worden? Nee, want ik ben eigenlijk al aan het schimmootsen. Dat was een baan. En dat kon gelijk weer. Dus dat was geen probleem. Maar hier is die Hoeske nog? Ja, nou, ik heb altijd in de Cyprianus steek gewoond. Dus binnenstad, naar de kelders. Bierkaren dan. Nou, dat ben ik wel kwijtraakt, maar daar kon ik niet wonen, want we konden zo door de vloerij zakken, achterstallig onderhoud. En dat heb ik aankaart verloren. Dus we moesten er ook uit. Want de vrienden die wouden niet meer dat we erin wonen blijven. Dus dat ben ik kwijtraakt. Jammer, want het was echt een fantastisch plaatsje. Maar dat is het niet. Maar wel iets behoorlijk wankel geweest. Ja, omdat je niet... je neemt geen rust. Je gaat gelijk weer door. Je komt daar vandaan en je moet gelijk door, want je moet je centen weer verdienen. En daar heb ik hard voor gewerkt. Alles goed gedaan.
Totdat er is, want ik had er een kleine aanvullende uitkering bij, om het goed voor elkaar te hebben. En er gebeurde van alles. En ja, ik weet niet dat ik ik wil het wel vertellen, maar ik weet niet dat het wel zo belangrijk is om te vertellen. Maar nee, ik heb een toestandzie met werk en inkomsten gehad. En Werk is maar de administratie, hè? ja, en ik heb het gekregen dat ik ze voor de rechter heb gekregen en ik heb won. Dat is mooi. Ja, Dus dan krijg je nog patiënten €3500 van de gemeente lopen. van de gemeente Leeuwarden. Je bent net op de details. En daar is Nee, dit programma dat is net allemaal voor. niet belangrijk, Maar goed, maar- dat is wel in een conflict situatie dus. Ja, want ik ben er oorspan van raken. En ja, en dan de wereld is dan in één keer heel apart. Ik heb er meer last van gehad dan toen ik binnen zat. Verklaar je dat eens waarom? Omdat in één keer het systeem niet duidelijk is. Nee. Daar was het systeem wel duidelijk en daarvoor was het systeem ook duidelijk. Maar je komt er daar vandaan en dan is het systeem in één keer onduidelijk. Ja. En, maar ik heb hard volgen om het voor elkaar te krijgen. En dan had het won dus. Ik heb won. Ja. Ja, en proost. ja, nee, precies. 2022. Ja. West eerst momenteel. Ben met een bassist bezig, een drummer en een gitarist. Wordt dan ook volledig naar je groep oprichten? Ja. Ja. Maar naar je namen? Je naam gewoon even op naai. Weer een Frisse start. frisse start. En dit bij mij waar ik nooit meer spelen heb. Dus dit is, die hebben weer een hele andere inbreng. En ja, met de bassist heb ik onlangs al een ding gedaan in Dalston. En dat was fantastisch. Dat was fantastisch. Dus de Ronnie Pietersma had nooit twijfel of je een bestaan als muzikant. Nee, nooit. Nee, nooit. Tot de laatste snik. Ja, ik hoop dat ik gewoon op het podium het begeef. Ja, precies. Ja, dat, op zo'n echt boink. En Ja, dan, weg. Ja, Ja. pa. Net zoals, hoe heet je ook alweer? In Engeland, op zijn komiek. Ja, komiek. Ja, ik weet wat je bedoelt. Ja, nou, die. Ja. Dat zou het mooiste wezen. Ja. Ja. Dus, maar nou wachten. Ja. Maar muziek dus. En voor de rest, had er een baantje bij Skimmeidje nog steeds? Of nou, even te vol aan de holle momenteel? Ja, het is te vol aan de hollen. Ik zit eigenlijk nog telkens een beetje in de ziektewet. En natuurlijk bij de lokale omroep dan. Daar heb ik een klein beetje meer functies. Dus dat elke weekend, Leo? Die programma? Ja, mijn programma is elke Tuesdays tussen Njogen en Alphen. En daardoor verder ik wat vrijwilligerswerk. Ja, vrijwilligerswerk. Ik ondersteun en doe nog wat techniek bij andere radioprogramma's. Er leidt wat nieuwe mensen op die radioprogramma's willen doen of de techniek nog niet onder de knie hebben. Die leid ik ook op. Help het bestuur een beetje met dingen uitzoeken. En nou, Klinkt redelijk stabiel al. Ja. ja, het is allemaal wel heel stabiel. Het is hartstikke mooi. En graag weer optreden aan met die nieuwe band. Pandemie is, nou ja, net voorbij. Maar wel de podia ben weer hier. Ja, ik speel het zelfs natuurlijk, alleen speel ik wel. En ja, dat is gewoon, ja, het gaat wel om. Ja. Maar ze eindigen Tommy Cooper. Ja, Dat nou nog net, toch? Nee, nou nog net. Tuurlijk net. Maar dat ik, ja, nou, misschien is dat wel een mooi voorbeeld. Het laatste optreden van Johnny Cash, dat hij daar ziet op zijn stal ziet, dat hij krakerig en als ik het zo mag brengen, dat zou fantastisch zijn. De beste kwartaal was om solo. Ja, nou dat doet ook vol. Hartstikke poging die om nog een crowdfund actie te dienen voor een solo album. Ja, dat heb ik dienen, maar we kregen het net voor me over. Nee. Jammer, Ja. maar zit daar nog wel een droom in? Dus dan echt een puur solo, maar dan een echte solo album de Elfstede Worst? ja, nou, maar dat kan misschien straks. Want die opnames binnen natuurlijk altijd, maar ja, er binnen alweer naar songs in de holen. Maar de plaat lijkt in principe al clear. Ja, die leidt eigenlijk wel clear, alleen met u erachter.
Dus daar moet ik even naar kijken. Ja. En het zou het mooiste wezen dat ik gewoon op vinyl uitkomt. Op een 10 inch. Dat is oldschool. En dat mat. Ja, Begint gewoon te stralen. ja, ik hou van oldschool shit. Dat is echt mijn ding. Hoe zien we ook de dagen terug? Nou ja, wat ik Was hij heel vol energie? Of gewoon een beetje mijmeren hoe het verliezen al? Best 50? Nee. Welke fase zit eigenlijk? Welk shit. Ja. Allemaal nieuwe ideeën in de hollen. En natuurlijk ja, met die lokale omroep, daar ben ik toch wel behoorlijk mee bezig. Omdat er volle dingen verhoren binnen de lokale omroep. En het moet wel stabiel wezen. En dus ze bellen me altijd. Ik heb contact met elke radiomaker, alle vrijwilligers, maar de collega's van de redactie die nou hier zitten. Maar ja, ik heb goed contact met iedereen binnen die omroep. Wil die een plakje worden dus? Ja, ik vind jammer dat ik gewoon geen vaste baan zit. Ja. En dat zou prachtig wezen. Maar het is net zo. Waar weet? Je weet het nooit. Je weet het nooit. Maar het heeft toch altijd wel met muziek uit te staan. Want radio, dat is mijn ding. En dat doe ik daar natuurlijk ik, met lokale omroep. En ja, dat zal nooit verloren. Muziek, het is muziek. Ik moderne muziek. Want voor die oren uitzendingen, ja, dan mag je dan. Je kent net oldschool draaien bij een nice programma. Dat moet van alles wezen. En dus ik zie het echt van alles verkeerd. En dat vind ik mooi. Ja. Ronnie Pietersma. Ja. Dank u wel. Willem. Mooi dat je er wierst. Bedankt ik voor die iepenhartige verhaal. We doen nog eens een vervolg. Ja, doei. Want volgens mij ben je nog maar krijg begonnen. Ja, er is nog veel meer. Er is nog veel meer te vertellen. Ja. Ik draai nog één nummer. Was het zelf miljoen kan best. Ik denk old school. Want daar... Ja, dit is old school. En misschien ook best wat modern en progressief. Uiteindelijk, Ja, de basis zit hem toch in het verliezen. Een beetje bij... ja, ik heb wel iets met de mensen die de armoede komen. Want eigenlijk al die mensen nu hier 30, 40, 50. Dat zijn allemaal mensen van Loon. Oer dat in de 80 jaren de psychobilly opkwam. Beb en Biel, dat is de grootste van Nederland. Tot van, dit is te gek, dit totdat ik dit nummer hier, dit komt uit de 50 jaren vandaan. En dit is Scream van Ralph Nelson. En dit is te absurd voor woorden dat het hier 50 is. Want het is eigenlijk al psychobilly. En dat vind ik dus helemaal te gek. En eigenlijk, als ik dit jaar en dan de Tillman Brothers uititeert, is precies hetzelfde. Het is te gek. Want de Tillman Brothers ook, die staan nu hey bij me. Die worden tot op de dij van je het onderschat, hè? Zij wie de rock'n'roll band van Nederland. Ja. Misschien wel internationaal. Op dat met ongeëvenaard zelfs. Ja, zeker weten. Zij zijn echt goed, hè? Zij steden in de stalclub te spelen in. En er stonden de Beatles en jonge kereltjes. Die stonden naar hun te kijken, de show te bekijken. En ja, fantastisch. Maar Rob Nelson, toen ik dat voor het eerst helemaal totaal van de kaart. Dank u wel. Ja, dier dank dat ik hier wees mocht. Dank u wel. Yeah, yeah.